Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De pers kreeg gisteren een rondleiding in het nieuwe Curaçao Medical Center. En daarmee lijkt de opening van het nieuwe ziekenhuis bijna klaar. De patiënten zullen later deze week de overtocht gaan maken. Gilbert Martina, als directeur verantwoordelijk voor de overgang van het oude naar het nieuwe ziekenhuis, vertelde dat er een akkoord getekend zal worden deze week met lokale financiële instellingen. Dat betekent dat daarmee 103 miljoen gulden naar het nieuwe ziekenhuis gaat om het project af te ronden en ook 20 miljoen gulden werkkapitaal in handen komt van Curaçao Medical Center. De Curaçaose regering zal niet het faillissement aanvragen van het Sint-Elisabeth Hospitaal. Die toezegging heeft de regering gedaan tijdens een overleg met het bisdom en de directie van het CEOS. Dat meldt de Extra vandaag. Bisschop Louis Sikko benadrukt in het overleg dat het CEOS een katholieke instelling is die heel veel voor het eiland heeft betekend. Hij hoopt ook dat het gebouw van het CEOS in de toekomst weer een nieuwe functie gaat krijgen voor Otrabanda. Zondag vond er een manifestatie plaats om aandacht te vragen voor het toenemende geweld tegen vrouwen in de Curaçaose samenleving. Met de mars willen de organisatoren de overheid dwingen om met concrete plannen te komen om geweld tegen vrouwen tegen te gaan. De mars begon met Palo Blanco en eindigde bij het Brionplein. Daar werden alle 19 namen genoemd van vrouwen die sinds 2001 zijn omgekomen door relationeel geweld. De politie heeft afgelopen vrijdagnacht en zaterdagochtend diverse mensen op straat aangehouden en gefouilleerd. Daarbij zijn meer dan 10 mensen gearresteerd die drugs in hun bezit hadden. Ook zijn er mensen aangehouden die geen geldige verblijfspapieren konden overhandigen. Bij de controles waren naast de politie ook leden van de douane en het vrijwilligerskorps Curaçao aanwezig. Wereldwijd wordt er meer en meer actie ondernomen tegen illegale gokwebsites. De Extra meldt vandaag dat Australië onlangs verschillende websites heeft geblokkeerd. Die gingen vanuit Curaçao richting Australië en probeerden Australiërs te verleiden om te gokken. Maar de websites vanuit Curaçao voldeden niet aan de Australische regels. Daarmee zijn ze illegaal en zijn ze geblokkeerd. Aldus de Sydney Morning Herald. Hensley Meulens, oud-honkballer en huidig honkbalcoach voor de San Francisco Giants, stapt over naar de Miami Marlins. Dat meldt de Extra vandaag. Meulens is al werkzaam als coach sinds 2010 bij de San Francisco Giants. De Marlins keken al langere tijd naar Meulens, maar nu is het akkoord daadwerkelijk rond, zo meldt de Extra. Het is crisis in Bolivia. President Evo Morales heeft zondagavond zijn functie neergelegd. Dat deed hij na wekenlange felle protesten. Waar hij zich nu bevindt is onduidelijk. Zijn mogelijke plaatsvervangers hebben ook hun functie neergelegd. Tegelijkertijd hebben Cuba, Venezuela en Argentinië de situatie in Bolivia veroordeeld. Ze vinden dat er een staatsgreep heeft plaatsgevonden. Mexico biedt Morales asiel aan. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.